Aangenaam. Ik ben Annie. Wilma. Nou, welkom bij de rijtest. Hè? Dus beginnen we vanmiddag maar mee. Ook de zo'n 60-jarige Annie Krijger had haar aanmelden voor de bijles. Een uur in de auto en een uur theorie. Ze dacht het opvallend goed. Dat ging heel erg goed. Deze mevrouw kan autorijden zoals bijna niemand autorijdt, denk ik. Ik had echt bewondering voor haar rijstijl. Ik hou elk jaar de nieuwe verkeersregels bij. En ik rij graag en ik let gewoon op hoe rijden. Maar je moet gewoon kijken hoe een ander rijdt en daar voeg je je bij aan. Doch is Krijger wel een uitzondering. Verkeersregels verhoor ik gauw en een soort mensen houden dat net bij. De stichting Bevordering Verkeerseducatie wil joert mij 50-plussers zien of de punten binnen dat zij nog op letten kunnen. Om te kijken of zij goed kunnen autorijden, nog goed kunnen deelnemen aan het verkeer. Omdat we de veiligheid van hun zelf ook willen verbeteren of garanderen eigenlijk. Zo kunnen ouderijen langer veilig de dik op. Dat is ook correct de reden waarom Krijger je joert is. En ik wil het heel graag goed houden, ook als ik ouder ben, dat ik zo goed kan rijden. En dat ze niet kunnen zeggen, nou ouderen rijden slechter dan jongeren. Want ik rij niet slechter dan jongeren, zelfs vaak beter.